Nog maar net op Maleisische bodem geven de 20 avonturiers alles wat ze in huis hebben. Binnen het uur na de start van deze expeditie zijn er 4 onbetwiste winnaars. Lies, Florentien, Tobias en Twan. Zij stellen 4 stammen samen met elk hun eigen kleur. Tobias is stam oranje, Lies stam geel met Noordin als enige man. Twan krijgt de blauwe bandana's en Florentien heeft de leiding over de paarse stam met Kevin als enige man. 2 aan 2 strijden de stammen in de proef die daarop volgt. En dat wordt een nek-aan-nek race met een glansrol voor Linda. Ja, maar zeker ook voor Koen. De paarse stam onder leiding van Florentien en de oranje stam van Tobias, die kunnen hun overwinning gaan vieren op het prachtige Zuid. Wauw, kijk. Heerlijk. Het is al helemaal ready, set, go. Check dat frame, jongen. Dat ziet er echt heel goed uit. De blauwe stam van Twan en de gele stam van Lies verliezen de proef. En zij vertrekken naar het karige Kamp Noord, waar ze alles zelf nog moeten bouwen. Oh my lord. Het is barbaars. Tot overmaat van ramp vinden de 2 stamhoofden van Kamp Noord ieder een brief. Wijs een expeditielid aan uit jouw stam dat morgen zal strijden. De verliezer keert niet terug. En met die gedachte gaan ze de eerste nacht in. Wauw. Het zal me toch niet gebeuren dat ik als eerste gekozen ga worden en dat ik misschien wel als eerste naar afvallerseiland moet. Dan moet ik wel van goede huizen komen, wil ik ooit die samensmelting halen. En dat is wel mijn doel. Ik wil die samensmelting halen. Valt wel tegen. Nou ja, dit is wel heel heftig, ja. Dit is serieus. Hier had ik niet op gerekend, denk ik. Ik ben bang. Zo heftig dit? Ja. Dit kan je ook aan niemand thuis uitleggen. Slaap lekker. Slaap lekker. Waar ben ik beland? Het valt me alles mee. Ik lag onder mijn klamboetje naar de sterren te kijken. Ja, je hoort wel continu beesten, dus je denkt, is die aap terug? En wordt ons eten gejat? Of ja, lopen de ratten over me heen? Maar het is allemaal niet gebeurd. Ik maakte gisteren nog een geintje van over snurken. Hè? Jij was aan het snurken. Niet! Dat meen je niet. Mijn nacht was echt hels. Ik dacht de hele nacht, oh, die aap gaat naar me toe komen. Ja, en ik voelde allemaal rare dingen toen ik sliep. Heel hard, of niet? Niet normaal. Niet. Niet normaal. En op een gegeven moment werd ik wakker en toen zag ik de mannen niet om me heen. En toen dacht ik, wat is dat? Toen werd ik echt paniekerig. Ja, maar heb je hem niet even zo geport dan? Nee.
Dat is ook niet zo erg. Ja, ik hoorde het wel. Ja, het is nu ochtend en de tijd is op. Ik moet nu echt gaan bedenken wie gaat hier weg en wie komt niet meer terug. Zo, er is er echt een gat in, joh. Ja. Gewoon dwars erheen. De stamhoofden Twan en Lies hebben een onrustige nacht achter de rug. Zij zullen het Salomonsoordeel moeten vellen. De verliezer keert niet terug. Oké, zoek naar bananen. Ik heb zin in een banaantje. Lies kan kiezen uit Noordin, Roos, Demi of Yeshim. 3 vrouwen en 1 man. Dilemma. Ik vind het echt heel moeilijk. Omdat ik heel erg twijfel. Omdat ik aan de ene kant het gevoel heb dat ik Noordin wil sturen. Ja. Omdat ik eigenlijk niet wil dat wij straks als een vrouw minder zijn. Ja. Want we hebben natuurlijk vaker gezien in vorige seizoenen dat de vrouwen dan stuk voor stuk eruit worden gestemd. Omdat de mannen in de meerderheid zijn. En dan hebben we geen man meer in onze stam. Wat ik ook wel pittig vind. Want als we straks toch ineens moeten splitsen en weet ik het allemaal. Dan missen we wel ook de kwaliteiten van hem. Ja. Heb je al met Twan? Nee, dat moet nog. Het ideaalste zou eigenlijk zijn als we 2 mannen tegen elkaar zijn en dat Noordin dat dan wint. Dat zij 1 man kwijt zijn en wij nog. Dat zou top zijn. Dat zou het mooiste zijn. Ja. Daarom moet jij met Twan praten. Ja, ik ga met Twan praten. En hopen dat hij te vertrouwen is. Op Kamp Zuid hebben ze van andere dingen wakker gelegen. Dat was verschrikkelijk. We lagen precies 1 uur en toen ging het door. We lagen met z'n allen in die hut op die verschrikkelijke bamboestammen. En het was echt zo... En je lag ineens in een soort van fauteuil. Jullie gingen naar het strand. Ik ben blijven liggen. Ik heb heel de nacht zo gelegen. Ja, ik voelde me helemaal zoals een oude, doorgezakte vedette. Ik heb het echt licht zien worden. Ik heb zo slecht... Nou, ik heb gewoon niet geslapen. Nee, het was een soort van grimmig aftertje waar ik op beland was. Verschrikkelijk. Nee, we gaan nu op het strand met z'n allen, hè? Ja. We zijn nu een soort constructie aan het maken. Ja, voor de klant. Voor de klant dus. Laten we het maar gaan bouwen dan. Ja. Zoiets. Heb je een beetje geslapen? Er zat een of andere kikker of zo. Ik weet niet wat hij voor geluid maakte. Maar... Het was niet Koen. Nou ja, dat misschien wel. Misschien nam iemand Koen te grazen en dacht ik dat Ja, ik hoorde hem ook. Het was een soort... Ik moest denken aan een alarm van een bank. Ja, niet normaal. Ja, wat de hele nacht aanstaat dan. Verschrikkelijk. Nee, ik denk dat we hier, als we hier met z'n allen gaan liggen vanavond... Beter. Dat wat beter is, ja. Hier gewoon die klamboer. Ja, klamboer eroverheen. En we hebben een paleisje. Ja. We gaan weer graven. Ziet het er al uit. Is het wel wijd genoeg? Het is 11 meter ongeveer. Wijder dan de shelter. Ja, de regenlounge hebben we het Regenlounge. De regenlounge. Stam Geel en Stam Blauw zullen ieder 1 expeditielid moeten afvaardigen voor een allesbepalend duel. Weet je al wat je gaat doen? Nou, ik vind het echt heel moeilijk. Ik vind het echt heel moeilijk. Ja, ik ook. Ik dacht, ik wil toch even met jou overleggen, want we kunnen het natuurlijk op 2 manieren aanpakken. We kunnen of denken, we zijn aparte stammen en we gaan het tegen elkaar uitspelen. We kunnen natuurlijk ook samen beslissen, we gaan het op die manier doen en dan hebben we een beetje macht voor het hele team wat goed is, zeg maar. Ja, ik denk dat dan wel het slimste is om gewoon de zwakste schakel eruit te halen. Ik twijfel tussen Jess en Noordin. Nou, ik denk niet dat Noordin een zwakke schakel is, maar ik denk juist dat Noordin de optie heeft om te winnen. Snap je? Ja, maar ik denk als de teams wel weer tegen elkaar moeten voor iets, dan heb je hem wel echt nodig. Ja, dan wil ik Noordin zeker niet kwijt. Maar ik moet ook zeggen, het is natuurlijk in de geschiedenis van de expeditie wel het geval dat zodra er minder vrouwen zijn, dat die er 1 voor 1 uitgeknikkerd worden. En op die fiets ben ik ook bang om Jess kwijt te raken, omdat ik bang ben dat jullie met de mannen ons er dan allemaal 1 voor 1 uit gaan knikken. En wat als ik er een vrouw in hou? Ja, maar ja, als ik dan Jess kwijt ben, zijn we nog steeds in de minderheid. Ja. Ik merk dat ik wel echt in een spagaat zit. Ik wil gewoon mijn vrouw compleet houden. Maar ja, ik wil mijn man ook niet kwijt. Hij is wel de enige man in mijn stam. En ja, weet je, mannen hebben toch hun eigen kwaliteiten. En die raken we dan gewoon helemaal kwijt. Wie zou jij tegenover Jess zetten? Ja, mijn ideale ding zou, denk ik, Vincent en Jess zijn. Ik vind het gewoon ook heel spannend om nu een vrouw kwijt te raken als eerst.
Ik twijfel heel erg gewoon aan Stef of Vincent. Ja. We hebben eigenlijk niet dezelfde twijfel. Ja, het is lastig. Is het Nicolette? Ja. Jongens! Nicolette! Lijkt buitenpijn. Ja, dit is die moment. Nu is het bijltjesdag. Dus ik stuur yes, of wij zijn stuur. Dat meen je 100%? Ja, want ik ga niet nu je vertrouwen breken. Want dan ben ik de lul. Want dan ga je met de rest van de dingen niet vertrouwen. En we zijn 2 stamhoofden met 1 team. Ja. Dus ik hoop ook dat ik jou kan vertrouwen. Ik ga Vincent gaan sturen. Je kan mij vertrouwen, maar Ja, mij ook. moet me niet naaien. Als we elkaar nu naaien, dan zwaait er wat. Dat is fijn te wat. Oké. Goedemorgen. Goedemorgen. Jullie hebben een lastige opdracht gekregen. Jullie moeten iemand uit jullie eigen stam kiezen die een duel gaat spelen. Jullie mogen die personen zelf gaan halen en naar mij toe brengen. Damn, Wauw. dat is echt niet leuk. En ik geef jullie daar ook niet al te lang voor. Oké. Nou, we zijn zo weer terug. Jullie zijn stamhoofden, neem die leiding. Zo, dit is naaien. Ik krijg echt helemaal zo'n stressgevoel van binnen. Hè? Op tv denk ik altijd, joh, je kent die mensen 2 dagen boeien. Maar nu denk ik echt, nee, ik wil niet iemands hart zeer doen. Maar even serieus, het is alsof je het uitmaakt met een vriendinnetje of zo. Het is echt... Oh, nee. Oké, jongens, we hebben de beslissing gemaakt. Oké, maar eerst. Aan jou de eer. Het doet niks af van hoe leuk ik je vind of hoe erg ik je mag of whatever. Maar in samenspraak en voor het team is dit waar we tot zijn gekomen. In de hoop dat Twan zich aan de afspraak houdt. Dus in dat geval mag Jess naar voren komen. Oké, ja. Doe het. Ik wist gewoon, ik zei al meteen, ik moet het doen. Expeditie Robinson heeft eigenlijk heel veel jaren bewezen dat vrouwen niet voor elkaar kiezen. En dat is de ware aard van een vrouw. Dat ze elkaar in een moment suprême, ploep, laten ze een vrouw vallen. Nou, hetzelfde geldt voor mij natuurlijk. Maar ik kies toch voor Vincent. Dat voelde zo rot. Als je op Afvallers Eiland komt, ja, dan sta je natuurlijk wel met 10-0 achter. Sorry. Ja, het is echt een hele moeilijke keuze om dit te maken. Ik denk echt dat jij dit van Vincent kan winnen. Ik zie je niet. Ik zie je later. Dit is van jou. Dus ik zie je later om naast mij te slaan. Goeie ding. Je gaat het fucking rocken, oké? Ik heb zoveel vertrouwen in je en we love you. Als ik maar niet alleen op het eiland kom. Wat erg. Dat vind ik zo eng. Oké. Zet hem op. Maak je vet daar. Ik zie allemaal blokken. Rare, gekke blokken in ovaalvormige vormen. Zal ik jullie uitleggen wat de bedoeling is van dit duel? Ja. Jullie hebben 10 amandelvormige puzzelstukken. En je ziet daar ook een houten frame met 2 stokken. Die puzzelstukken moeten tussen die stokken geplaatst worden, zodat je een toren krijgt. Die toren moet 5 seconden staan, met je handen los. En degene die dat als eerste doet, wint dit duel. En Vincent en Siem, winnen is nog nooit zo belangrijk geweest. Want de verliezer gaat onherroepelijk naar huis. Wauw. Nee. Ik wil dit zo graag doen voor mijn kinderen. Ik wil ze laten zien dat ik echt dit gewoon kan. En dan zou het na 1 dag afgelopen zijn. Ik werd gek. Duidelijk? Ja, duidelijk. Maak je zo ook maar klaar. Oké.
Ik schat mijn kans hoog in. Omdat ik denk van als je kinderen hebt, dan ben je natuurlijk gewend om te puzzelen. Ik voel die zenuwen zo opkomen. Hoe ga ik dit in hemelsnaam doen? Straks. Nee. Please, laat dit niet gebeuren. En dan word je zo gefrustreerd. De verliezer is naar huis. Het is alles of niets. De winnaar zit nog in de expeditie. De verliezer gaat vanavond nog naar huis. Ik dacht aan de woorden van Jurendi, rustig blijven, focus. 3, 2, 1, go! Ik begin met in elkaar steken. En je ziet dat het zeg maar, er weer invalt. Maar je komt gewoon niet verder. En dan denk je, hoe kan het nou? Het moet een toren zijn. Ik denk, ik moet met 3 blokken beginnen. Die moet ik tegen elkaar aanklemmen. En dan kijken hoe hoog ik kan komen. Ik begin met 2 blokken. Maar dat werkte niet, want je merkt dat er te veel ruimte is. Ik heb een aantal stenen op elkaar gekregen en stenen vallen. Dit zijn van die puzzels waarbij je weet dat je een andere schakel moet maken. Moeilijk is het, zeg. En dan besluit ik het op tafel te doen. Dan denk ik, dan kan ik het gewoon beter zien dan een beetje zo proberen. Oké, nog een keer proberen. Bouw het weer op, een beetje op dezelfde manier. Nee. Please, laat dit niet gebeuren. Maar ik kom er niet uit. En dan word je zo gefrustreerd. En dan opeens denk ik, wacht even, als ik nou eens een setje horizontaal probeer te doen. Ene blokje zo, andere blokje erop. Andere blokje zo, andere blokje erop. Eén, 2, 3, 4, 5. Vincent, je hebt gewonnen. Nou. Vincent, je blijft in de expeditie. Yashim. Van harte. Van harte. Ik kon het echt niet geloven. Ja. Er ging zoveel door me heen. Ja, het is veel te vroeg om nu al in tranen uit te barsten. Maar ik dacht echt alleen maar aan mijn kinderen. En ik dacht, ik wil dit voor hun zo graag zo goed doen. Ja. Yashim, jij gaat naar huis. Ja, heel jammer. Maar ik vond het ook echt wel heel pittig, dit. Maar ik had op een gegeven moment door, maar het bleef gewoon niet. Ik had hem gewoon niet. Het is gewoon heel hard. Het is hard. Je bent er gewoon uit, klaar. Maar ik ben wel blij dat ik het mee heb gemaakt. En hoe het is. En het is veel pittiger dan ik had gedacht. Veel pittiger. Ik denk dat ik een bevalling makkelijker vond dan dit. De spanning was zo ongelooflijk hoog met de wetenschap dat je gewoon echt naar huis zou gaan. Dat je op een vliegtuig stapt, dat je naar huis gaat. Maar ja, ik zit er nog in. Het is nog niet voorbij. Terwijl Vincent geniet van zijn overwinning,
maakt zijn kamp zich op voor de eerste immuniteitsproef. Om een volgend duel te vermijden zullen ze echt moeten winnen. Ja, we hebben proeven weer. We moeten wel winnen vandaag. Ja, wat goed te maken. We moeten winnen. Roelof, ready? Bijna. Bijna? Mooie ding aan. Ja, belangrijk. Ja. Maar je bent wel klaar ervoor? Ja, ik ben klaar. Schoenen pakken, klaar. Gaan winnen. Ik merk dat ik gespannen ben, maar dat ik er zin in heb. Ik ben wel in strijdmodus. We willen dit doen. Op Kamp Zuid is nog niet iedereen klaar voor de strijd. Kan je eens even water van brengen? Zo goed. Ga jij maar even lekker liggen. Ga maar even liggen, schat. Ja. Lucht het op? Het ging echt niet goed. En ik denk toch dat het van die oesters kwam. Denk je echt? Ja. Gewoon net. Toen jullie net... Ja. Ik ben echt helemaal naar de pleur. Moet ik nu nog een proef doen? Ben je klaar Pakken voor? die gasten. Zeker. Born ready. Born ready. Born ready. Gaan we doen dit. Ik ben vooral heel erg benieuwd. Ik ben gewoon heel erg nieuwsgierig wat er komen gaat. Joh, ik ben hier pas 24 uur en ga je nou gewoon al een derde proef doen? Wat? Hoe dan? Langzaamaan glijd ik wel in mijn focus en dan ben ik wat minder gezellig. Ja, ik wil wel winnen. Ik voel een soort oerkracht in me. We willen winnen, we moeten dit winnen, we gaan dit winnen. Ik wil niet weer verliezen. Ik wil gewoon een stuk fruit in mijn mik hebben en ik wil gewoon ook even... Ja. Daar had ik even zin in. Ik zie die proef en ik denk, hell yes. Yes, yes, yes. Ja, het is niet normaal. Je ziet een soort toren op wielen. Het lijkt een beetje op een soort Romeinse bouwwerk, een soort van gevechtsmachine of zo met grote wielen. Ze laten er echt geen gras over groeien dit seizoen. Weer zo'n beuker. Welkom Kamp Zuid. Welkom Kamp Noord. Kamp Zuid, wat valt jullie op aan Kamp Noord? Ja. En ik denk, zij zijn met 8. Het is dag 2. Hoe kunnen zij met 8 zijn? Dat kan niet. Wat is er gebeurd? Is er iemand weggestemd? Heeft iemand het opgegeven? Omdat Kamp Noord gisteren heeft verloren, hebben afgevaardigden van stam Blauw en Geel vandaag geduelleerd. Oh nee. De verliezer is naar huis. Toen voelde ik me echt heel kut. Want wij zijn er allemaal niet van uitgegaan. Wij dachten, er komt nog een afvallerseiland. Het komt wel goed. Dan wordt het een hele felle strijd. Als dit de inzet is, je gaat gewoon direct naar huis. Wisten jullie het ook niet? Nee, we weten ook niet wie er verloren heeft. We weten niet wie er Nee, we weten niet. Ik dacht, afvallerseiland, duelletje. Je gaat echt niet naar huis hoor. Je gaat echt niet naar huis. Nou wel dus. Dan is die expeditie is dan al gewoon voorbij. En die klapte er echt in. Ik kan jullie verzekeren dat de verliezer echt naar huis is. Oh my god. En ik merk wel dat de paniek schiet wel een beetje naar boven. Dat ik denk, als je nu weg wordt gestemd, ga je gewoon naar huis. Oh my god. Wat is er afvallig? De winnaar, die komt er nu aan. Oh my god. Oh my god. Oh mijn god. Oh my god. Wij zijn ook zo benieuwd. Nee. Dit is Ik zie Vincent. Ik ben gelijk zo blij. Ik denk, ja, ik heb toch de juiste gestuurd. Net terug. Hoe is het om hier weer te staan? Ik ben er klaar voor.
Mooi. Ik kan toch even laten zien, ja jongens, ik heb het gefixt. En ik voel me strijdbaar. Ik denk, kom maar op met die proef. Oké dan, genoeg gekletst. De inzet van de volgende proef is immuniteit. Jullie zien hem al staan. De mystieke, mooie, maar vooral machtige immuniteitstotem. Het doel van deze proef is om vanaf die toren zeewater te gieten in die bakken. Daarvoor moet je die toren deze kant op rollen. Onderweg kom je echter wel obstakels tegen. Een omgekeerde puzzel, de bamboepyramide en het touw tussen twee palen. Pas als het touw helemaal op de grond ligt, kan je de toren rollen naar de laatste fase van deze proef. Bij de laatste fase gaat maximaal 1 expeditielid op de toren staan. 3 expeditieleden maken een bamboegoot. De rest van de expeditieleden halen water vanuit zee, zodat degene op de toren dat in die bakken kan gieten. Heb je 1 bak vol, gaat er een vlag omhoog. Heb je 2 bakken vol, komt er een banner naar beneden. En het kamp dat als eerste doet, die wint deze proef en daarmee immuniteit. Is dat duidelijk? Ja. Oké. Kamp Zuid. Zoals jullie zien, jullie zijn met meer. En dat is natuurlijk niet eerlijk. Ik heb hier een zak met steentjes. Die zijn allemaal wit, behalve 1. Die is rood. Jullie pakken allemaal een steen en houden jullie hand dicht. Oh my god. Dus er moet iemand afvallen. En ik dacht, oh, dat zou wel heel fijn zijn als ik dat vandaag ben. Want ik sta hier echt op het punt van overgeven. Doe je palm open. Wie heeft er de rode steen? Robin. Robin, jij gaat bepalen wie er niet meespeelt zonder overleg. En toen dacht ik, oh, gelukkig. Want Robin wist wel dat ik ziek was. Florentina. Florentien, jij zit deze proef uit. Yes, zie je snel. Oké dan, het is 9 tegen 9. Tijd om te beginnen. Maak jullie klaar. Oké. Deze proef is gewoon echt heel belangrijk voor ons, want anders moeten we naar de eilandraad. We hebben net al iemand weggestemd. Dus ja, dat kan niet nog een keer. Jullie weten wat de inzet is van deze proef. Immuniteit. We moeten deze pakken, want ik zit in een risicogebied. Dus dit moeten we gewoon als team gewoon 100% fixen. Kamp Noord, zijn jullie klaar? Ja! Kamp Zuid, zijn jullie klaar? Ja! In 3, 2, 1, go! We hebben van tevoren besproken wie waar gaat staan. Dus het is sterke mannen gaan voorin. Wij vrouwen gaan achterin, die kunnen bijsturen. Nou, die toren begint te rijden en we houden dat ding recht en hij gaat als een raket. Oké, even remmen. Ja, prima. Oké. De eerste hindernis is een puzzel waarvan de zijkanten eraf moeten, waardoor wij over die puzzel heen kunnen. Ik had al lang gezien, die rondjes moeten eraf, dan moeten die staafjes eruit en dan moeten die grote staven eruit en dan til je de blokken uit elkaar. En dat was echt flop, al die buizen eruit, boos aan de kant en door. Kamp Noord gaat als een speer. Ze voelen de urgentie. Ze willen natuurlijk niet nog iemand verliezen. Kijk rechts, we gaan over die puzzel heen en wij staan gewoon voor. We liggen gewoon weer achter. Ondanks dat blijft iedereen wel heel kalm. Iedereen doet gewoon wat er gezegd wordt. Ja, kom maar. Laat maar lopen. Rechts, naar rechts. Los, ga naar huis. Stop daar. We zijn slopers. We zijn absolute slopers. Wij gaan
er helemaal voor om deze proef gewoon te winnen. Goed sturen. Sturen. Gas. Gas. Remmen. Kom in. Kamp Zuid heeft inmiddels de bamboepyramide uit elkaar en kan gaan rollen. Linkerkant duwen, linkerkant weer duwen. Links, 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 links. Ik ben een soort verkeersleider en een drill instructor in één. Zeg ik het nog verder, naar verder, ietsjes terug. Iets terug. Jullie niet trekken. 1, 2, eerst jij. Nu de volgende. Sneller, sneller. Ja, achterkant ook. Ja, kom maar. Kamp Noord gaat als een speer. Doe hem naar beneden, doe hem naar beneden. Doe hem naar beneden. En rustig, eromheen. Ik kijk naar rechts en ik denk, ja, we hebben gewoon een lekkere voorsprong. We gaan dit niet weggeven. We hoeven nog 1 dingetje te doen. Water gieten. Hoe lastig kan het zijn? Kamp Noord begint aan de laatste fase van deze proef. Iets aan het duwen. We zijn het eerst. Hoor. Randy is zo ongeveer de snelste man ter wereld. Dus het is een no-brainer dat hij gaat rennen en water gaat halen. Oké, Wat onze afspraak een beetje is dat we focussen op hetgene wat wij moeten doen, zodat het geen chaos wordt. Die buis moet eruit! Die is van onder! Welke deze buis eruit? Help even, Chaos. Straks. We staan te klooien met die gootjes. Hou hem recht, deze bij de tweede slaat je het aan! Op een gegeven moment wordt het wel echt zo ongelooflijk zwaar. Die buis moet eruit! Die is van onder! Welke deze buis eruit? Help even, Chaos. Help daar staan! Vincent! Het lukt! Kom op met dat band! Er wordt op een gegeven moment zoveel geroepen en geschreeuwd. Wij krijgen die goot helemaal niet aan elkaar. We beginnen met dat wateronderdeel en wij hadden van tevoren al gezegd, jullie gaan op en neer rennen. Linda klimt naar boven, Marieke gaat aan de zijkant staan en wij staan de gootjes vast te houden. En iedereen weet gewoon zijn deel. Gootjes! We staan weer bijna achter, kom op. Ja, wat is dit? Veel hoger. Maar ik zie vooral lichte paniek, lichte chaos. Want het wil niet helemaal lukken met die bamboestokken. En het water kwam wel, het rennen ging wel. Maar er was geen goot. Hij moet langer. Die eentje moet langer, jongen. Maar meneer, klim hier. Oké, jongens, nu moeten we wel beginnen. We staan te klooien met die gootjes. We begrijpen het eigenlijk niet. We staan ver boven onze macht met die dingen omhoog. En het lukt niet. Oké, ja, deze is goed. Alleen die andere 2 nog. Die ene, de derde moet hoger, jongens. Ja, probeer maar. Hou recht. Moet je het ondersteunen? Ja, hou recht, jongens. Kom op. Hij slaat niet aan. Je ligt er even op. Hou de grote recht. Ik ben van boven heel erg aan het commanderen. Hou hem recht, deze bij de tweede slaat niet aan. Want die goten, die moeten echt op 1 lijn. Want anders gaat gewoon dat kostbare water... Vincent moet een langere stok hebben. Hey, veranderen. Jij moet die andere. Kom, veranderen. Hier? Nee, laat deze nog. Deze niet. Kijk, zij gaan al, hè. Schiet op. Nee, je bent te klein. Blijf sturen! Ik kom er niet bij. Ik ben hier te klein voor. Ik denk, oké, maar als hij niet gaat rennen, er moet iemand rennen. Jullie moeten gaan rennen. Jongens, rustig. Eerst goed aansluiten. Ja, focus. Nee. Kom maar eerst goed aansluiten. Je voelt al het water op je hoofd storten. Je weet, dit gaat niet goed. Nee, iets terug. Ja. Oké, nu. Ja. Bij Kamp Noord hebben ze het nu door en er komt flink wat water in hun bak. Ja, oké, netjes. Gaat goed zo. Ik stond met een goot in mijn hand en ik moest alleen maar volhouden.
Niet naar de grond kijken, want dan verschuift hij al een millimeter. Het is verschrikkelijk zwaar. Want je staat een lange tijd met die goot boven je hoofd. En je moet ook nog een soort van mikken. Stiekem zit ik dus de hele tijd naar die vlaggen te kijken. Elke als ik terugkom kun je even kijken en dan zie je, oké, 2 vlaggen naar beneden, 2 vlaggen naar beneden. Kom! Hou dus dingen vast, jongens! Pootjes vasthouden! En bij Kamp Zuid is er 1 vlag omhoog. Eerste vlag omhoog, hartstikke idee en de rest heeft nog niks omhoog. En ik kijk ook opzij en ik zie Surendi niet meerennen met het water. En ik denk, het is de één na snelste man ter wereld geweest. Wie heeft bedacht dat hij niet meerent met water? Door! Kom op, niet vergeten! Wachten! Daar ligt er één, door en dan loop je! Pak hem! Op een gegeven moment wordt het wel echt zo ongelooflijk zwaar. Want je rent het water in. Je hebt hoge schoenen aan, die zuigt zich helemaal vol met water. Het is echt loodzwaar. Hou vol! Kom op, mannen! Kom op! En bij Kamp Noord gaat het vlaggetje omhoog. We liggen helemaal niet zo ver achter. Het kan nog. Allemaal houden zo. Doorrijden. Draaien. Ja, hier, ga door. Wisselen. Volgende. Komt-ie. Heel veel volhouden. Laatste vlag. Goed op. Omhoog blijven. Oké, kom op. Ja, die wissel. Iets meer naar links, jongen. Ja. Bijna. Jullie kunnen het. Daar ligt er nog één. Ja. We hebben gewoon alle 2 de proeven gewonnen. Het is bizar. Niet normaal het gevoel dat je gewoon weer wint. Gewoon de tweede proef, bam, gewoon weer. Het is gewoon echt kicken. En ik sta daar, iedereen om me heen, springend, juichend. En je voelt gewoon echt één en het voelt zo goed. Ik ben kapot. Ik ben pist. Ik ben verdrietig. Het is gewoon de eerste keer dat we verloren. Shit happens. Maar nu de tweede keer weer en we stonden weer voor. En dan nu weer verliezen. Ja, ik ben gewoon boos. Dit betekent eilandraad. Er moet iemand weg. Alweer. Kamp Zuid, gefeliciteerd. Dankjewel. Florentien, jij moest deze uitzitten. Ja, mega trots natuurlijk. Ik vind het echt heel knap voor de tweede keer. Ja, ongelooflijk. En Vincent, blij dat je erbij bent. Maar volgens mij sta je hier met een dubbel gevoel. Ik denk dat we het in het begin heel erg goed deden. Maar het laatste, ja, daar hadden we gewoon even rustig de tijd moeten nemen om de puzzel eerst even goed te krijgen voordat we meteen in actie zouden gaan komen. Maar ja, we missen misschien even een beetje leiderschap, dat we precies weten wat we moeten doen. En één iemand echt even goed kunnen volgen, daarin misschien. Ja. En met puzzel bedoel je de bamboe? De puzzel van de bamboe, ja. Ja. Kamp Zuid, nogmaals gefeliciteerd. Jullie hebben de immuniteitstotem gewonnen. En dat niet alleen. Ik heb voor jullie ook een kleine versnapering. Wie komt het halen? Linda, kom maar door. Dat is heerlijk. Als je zo'n stuk fruit mag winnen, Geniet ervan. dan weet je gewoon... Dit wordt of een toetje vanavond,
Of we hebben morgen lekker fruit bij ontbijt. Dan wat anders. Stam blauw en stam geel. Eén stam zal morgen tijdens de eilandraad iemand moeten wegstemmen. In een duel dat morgen gehouden zal worden, wordt bepaald welke stam dat zal zijn. Het hoofd van de andere stam zal namens zijn stam tijdens de eilandraad 1 stem mogen uitbrengen. Ik zie jullie morgen op de eilandraad. Kamp Zuid, Kamp Noord, jullie mogen weer terug naar jullie eiland. Dank jullie wel. Je hebt gewoon iets weggegeven. Het is gewoon kut. Het is gewoon echt. Hoe mooi zo'n ananas ook is, en hij zal ongetwijfeld nog mooier worden naarmate de tijd verstrijkt, maar nu is vooral het groepsgevoel wat overheerst. Zoeter dan de ananas. Ik mag hier nog een extra nachtje en nog een extra dag blijven. En dat voelt zo fijn. Geel en blauw, de stammen van Kamp Noord, staan dus opnieuw tegenover elkaar. En een van beide stammen zal op de eilandraad iemand uit zijn midden moeten wegstemmen. Vincent en Roelof voelen onmiddellijk dat ze de zwakste schakel zijn in de blauwe stam. Noordin loopt als enige man het meeste gevaar in stam geel. We moeten nu wel oppassen dat we niet te klein afstand gaan worden. Zo. Ja, want het is wel echt de real deal nu. Je denkt, je hebt nog een kans. Je hebt nog een leven. Ja. Als Twan slim is, dan denkt hij, wij moeten als team rood ook nog sterk zijn. Ja, hij heeft een zwakke schakel. Hij moet nu gaan nadenken over zijn team en wellicht zijn rug gaan keren. De enige manier om te zorgen dat mijn hele stam veilig is en dat we van het zwakste van Team Rood af kunnen komen, is om een matchfixing dingetje te gaan bespreken met Twan. Ja, dat denk ik. Dat zou het slimste zijn wat hij voor Team Rood, ja. Misschien niet voor het hele team, ja, maar we zijn er nog lang niet. We willen eigenlijk vragen of Team Blauw expres wil verliezen, zodat we de zwakste schakel eruit kunnen halen die op dit moment in Team Blauw zit. Ja, ik hoop wel dat we er een man uit kunnen doen, dan staan we weer gelijk. Ja. Yes! Ja, toch? Lekker gedaan, mannen. Ik word wakker en ik denk vandaag even kalm aan met z'n allen. Weet je, we hebben net die proeven gedaan, we hebben mensen weg moeten sturen. Het is even klaar. Nou nee, ik word wakker met een brief onder mijn neus. Als gevolg van jullie verlies vindt er opnieuw een strijd ter stammen plaats. Wijs hiervoor een geduldig en uitgebalanceerd lid uit je stam aan. Ja, dus je moet gaan balanceren, denk ik. Ja, jij bent daar het beste in. Ik wil eigenlijk nog even overleggen met Twan. Als jij nog Ja, vanmorgen. En? Wat zei die? Hoe zei die er? Twan wil dat best wel aangaan. Matchfixing. Maar jij gaat sowieso van hem winnen met balans. Ik? Ja. Ja, ik wil zeker weten dat Twan dat wil. Ja, Als het either way is het misschien de beste matchfixing. Ja. Een brief. Ik ben klaar met die brief en eigenlijk Lies komt al gelijk aanlopen. En die wil van ene stamhoofd naar het andere stamhoofd kletsen over wat we gaan doen. Hallo. Ik wil even met jou overleggen. Ik heb met mijn team al gesproken. In principe ga ik. Maar wil je nog steeds... Ja, ik wel, wij zijn down. Maar ga je niet mij naaien als ik dat doe? In de zin van dat wij een stem zouden uitbrengen op jou. Ja, of iemand die we niet willen juist. Nee, want wij... Kijk, de enige reden dat wij dit willen is omdat wij als rood sterker willen zijn. En wij denken dat de twee zware mannen op dit moment vooral een blok aan ons been zijn. Wij willen winnen, Ja. graag. En daarvoor denk ik dat het goed is als we een zwakkere speler lozen. En ik denk op dit moment dat de zwakke speler in jouw stam zit. Ja, dat denk ik ook. Maar als ik dan tegen jou zeg, die gaat eruit, dan gaan jullie daarop stemmen. 100%. Ja, niet als Stephanie juist.
Dus dan moet het wel dat een snap van de twee gasten zijn. Ja. Ja, ik denk eerst, wat is het dubbele spel hierachter? Ik weet niet of ik jou kan vertrouwen. Maar ja, ik vind Lisa's plannetje eigenlijk wel goed. Maar ik moet ook een backup hebben. Oké. Zaak weer. Sta je weer met je zoethout of zoeteriet, hoe heet het? Ja, dus ook zoeteriet, suikerriet. En zo gaan Lies en Twan als stamhoofden zelf de strijd aan. Om er zeker van te zijn wat de uitkomst wordt. Gaan pakken. Dus wilt de balans. Kan je. Ja, we zijn nog steeds een team, hè? We zijn nog steeds Zeker. een team. Matchfixing. De afspraak is dat Twan opzettelijk zal verliezen, zodat zijn stam iemand uit hun midden kan wegstemmen. We zijn nu aan het samenwerken voor ons team rood. En niet meer als twee losse stammen. Dus dat voelt goed. Ja, ik heb nu wel ja gezegd tegen verliezen, maar ik vind het zo erg om te verliezen. Ik hou van winnen. Maar ja, ik wil ons team zo sterk mogelijk hebben. Maar het voelt wel heel raar om tegen mijn eigen stam te gaan. En ik hoop eigenlijk, Lies, kan je me gewoon eerlijk verslaan? Hey. Welkom. Ik ben wel enigszins verrast eigenlijk. Ja? Dat ik hier 2 stamhoofden zie. Jullie hadden iedereen kunnen sturen. Waarom zijn jullie hier? Ik denk dat als je een echte leider moet je soms ook... niet alleen maar verantwoordelijkheid zeggen, jij gaat pakken. daarheen, maar Ja. zelf ook, toch? Oké, zelf naar het front. Ja. Goed zo. Er staat nogal wat op het spel, want de verliezer van dit duel... die gaat met zijn of haar stam naar de eilandraad... en moet uit hun midden iemand wegstemmen. Het duel gaat als volgt. Jullie zien hier 4 balansborden. Op mijn teken gooi je het balletje in de goot. Je vangt hem op met het bord... en je probeert de bal naar de andere uiteinde van het bord te krijgen... en te manoeuvreren naar links op een ander bord. Dit doe je uiteindelijk 4 keer, totdat het balletje in de mand ligt. Diegene die als eerste het balletje in het mandje krijgt, die wint dit duel. Helder? Ja. Luid en clear. Maak je klaar. Succes. Succes. Ik heb geduld, ik heb evenwicht, maar ik heb geen balgevoel. Maar ja, balgevoel of niet, ik ga hem toch wel winnen, al gaat het 3 uur duren. Dit soort dingen vind ik altijd heel leuk om te doen. En ben ik waarschijnlijk wel goed in. Het is niet goed voor mij, want ik moet verliezen. Oké dan, stamhoofden. Jullie weten wat er op het spel staat. 3, 2, 1, go! En ik pak de eerste plankbeet. En ik merk eigenlijk gelijk, dit is zo makkelijk voor mij. Dit kan ik gewoon heel goed. We beginnen met die dingen en ik zie al vrij snel. Twan is gewoon veel langer dan ik. En ik sta met dat ding op een gegeven moment onder mijn oksels. En dat is best wel een zwaar blad, vond ik. Straks. Kom op bordje 2 aan en ik denk, er is misschien een betere keuze dan dit. Dan staan de mannen wel heel ver voor. Maar ja, ik verbreek wel mijn woord naar Lies. Ja, ik ga zo door het eerste plankje heen. Ik kijk naar rechts en ik zie dat Lies er best wel moeite mee heeft. Gaat zo snel. En ik realiseer me, ho, ik moet verliezen. Dus ik gooi het balletje eraf. Ondanks dat het duidelijk niet goed gaat, sta ik hier relaxed. Want ja, ik heb alle tijd van de wereld om dit onder de knie te krijgen. Dus ik denk, appeltje, eitje. Ik begin me gewoon een beetje te vervelen met het eerste plankje. Dus ik ga telkens sneller door het eerste plankje. Echt heel snel. En ik kijk weer naar rechts. Ze blijft maar opnieuw beginnen. Elke keer valt het balletje weer. En ik denk, hoe lang moet ik hier staan? Stamhoofden, we zitten op 10 minuten. Concentratie, Lies.
Lies gaat nog steeds niet lekker. Het is gewoon nog steeds opnieuw beginnen, opnieuw beginnen, opnieuw beginnen. Ik kom op een gegeven moment echt vlak bij het mandje aan. Ik kan hem er gewoon eigenlijk weer induwen. En ik denk, ik weet eigenlijk niet of dit de juiste beslissing is. Maar ik denk, ik moet verliezen. Dus ik laat hem weer vallen. Het is lastig, maar ik merk op een gegeven moment krijg ik een beetje de hengelwit. En ik merk ook eigenlijk dat ik het eerste plateau het moeilijkst vind. Ik kom op bordje 2 aan en ik denk in één keer... Wacht eens even, er is misschien een betere keuze dan dit. Dan staan de mannen wel heel ver voor. Team Blauw vindt mij geweldig omdat ik heb gewonnen. Maar ja, ik verbreek wel mijn woord naar Lies. Maar ja, dit gaat misschien wel 2 of 3 uren duren op de snelheid die Lies nu aan het doen is. En ik denk, het is toch een betere beslissing om te winnen. Het balletje van Twan zit in het mandje. Dat betekent dat Twan dit duel heeft gewonnen. Ik denk echt, wat de fuck. Ja. En dat betekent ook, Lies, dat jij wederom een stamlid gaat kwijtraken. Zo, voor een klein stammetje zo. Ik heb wel nagedacht, zou die me naaien? Maar ik had er echt veel vertrouwen in. We zaten in een goede flow. Twan, jij zal tijdens de eilandraad met jouw stam toeschouwer zijn. En jullie mogen 1 stem uitbrengen op een stamlid uit de stam van Lies. Ik hoop fijne reis terug naar jullie eiland. Dankjewel. Hij vindt mij waarschijnlijk echt een klootzak. Nee, ja, weet je, uiteindelijk wil je misschien ook van je stam redden. Maar we moeten wel even goed gaan nadenken wat dan nu het plan van aanpak is. Ik denk wel dat de groep dit niet ziet aankomen. Nee. Ik ben een beetje gefrustreerd omdat ik het niet snap in eerste instantie. En omdat hij natuurlijk gewoon de afspraken niet nakomt. Ja, dat is toch jammer. Als je iets met iemand afspreekt, dan hoop je dat diegene zich daaraan houdt. En we gaan gewoon nu sowieso een sterke speler kwijtraken van rood. Denk ik. Ik blijf heel cool, calm, collective. Het heeft geen zin om nu onwijs boos te gaan worden, want dat heeft ons team helemaal niks aan. Maar ik bouw er nog steeds van dat hij blijkbaar onder druk niet te vertrouwen is. Ja, ik heb je wel een beetje genaaid. Ja, en nadat ik natuurlijk Jess heb weggestuurd voor jou, denk ik wel, nou, oké, een beetje jammer, maar... Gaat-ie? Ja. Ja. Dit is ook kut. Het is echt, oh, ik haat dit zo erg. Nu kijk je echt naar mij, ik echt zo'n verschrikkelijk persoon. Dit ik niet, voor je Ben je een beetje zenuwachtig voor de uitkomst? Ik hoop dat het gewoon doorgaat, het plan, waardoor wij gewoon safe zijn. Maar goed, mocht Lies toch verliezen en er... Ja, want ze gaan sowieso op mij dan. Ja, En dat ze hebben willen- ze ook al en- tegen mij ja, gezegd. en ze willen jou sowieso, want dan is het 3 tegen 1. Ja, want Maar- dan is het gewoon, jij gaat eruit. Maar wat ga jij doen? Ik vind het zo moeilijk, want dan ben ik gelijk de snake in onze stam. Lies en Roos ga ik niet eens proberen te overtuigen. Maar Demi, je weet dat na mij... Dan ben ik aan de beurt. Ga Dat jij. is wel, want Lies en Roos zijn wel echt maatjes van Ja. elkaar. En ik weet zeker, en echt 1000% zeker, dat als jij weg bent en dit is het enige wat van onze stam over is, dan ben ik echt de volgende. Ja. Ja, dat matchfixing is leuk, maar ik moet wel wat achter de hand hebben, dames. Want het is echt lief geprobeerd van jullie, zodat jullie mij niet eruit hoeven te stemmen. Maar ik weet dat ik ga. Jullie gaan mij kiezen. Kijk, vertrouwen doe ik sowieso niemand hier. Maar het is mijn enige kans hoe ik er nog in blijf. Ja. De mindfuck is zeker begonnen. En
Ik ben een beetje nu bang en ik wil ook niet de slang zijn binnen de groep. Dus ik zit even heel goed na te denken over hoe ik dit het beste kan gaan doen. Maar goed, we gaan het zien. Wacht, hè? Gewonnen? Gewonnen, ja. Maakt niet uit, schat. Koning. Ik weet niet of hij dat bewust zo heeft gedaan of dat hij wel degelijk vaak heeft geprobeerd te verliezen. Maar dan voel je wel, ja, het is een spel en je kan inderdaad kennelijk niemand vertrouwen. Stam Blauw is veilig. Zij zullen vanavond als toeschouwer op de eilandraad aanwezig zijn. Als stamhoofd mag Twan 1 stem uitbrengen. Op iemand uit Stam Geel wel te verstaan. Holy shit. Ik weet dat de kans heel groot is dat ik ga en dat het niet goed gaat eindigen, want het wordt 50-50. Maar stel ik kan Twan overtuigen, ja, dan gaat er iets gebeuren wat heel onwaarschijnlijk is, maar wat mijn enige kans is. Dit is mijn enige kans, anders ga ik naar huis. Nou, het was wel echt zo dat hij gewoon heel snel was. En hij heeft hem ook echt wel een paar keer expres laten vallen. Dat heb ik gezien. Oké. Maar hij baalt. Want hij zegt, ik snap dat jullie mij allemaal niet meer vertrouwen. En ik zeg, ja, dan... Ja. Oh mijn god, nu moet ik gaan bepalen wie eruit gaat. En dat idee, dat benauwt mij gelijk. Maar whatever the reason is, we hebben er niks aan om nu ruzie te gaan maken binnen het team. Het is wel echt kut. Het is echt kut. Het is echt kut. En die mag dan met z'n allen één stem uitbrengen. Op één iemand van het andere team, van ja. het verliezende team. Dat denk ik ook. Daarom moet je bonden met de andere stam. Als je om deze reden. Ja, natuurlijk. Je wil ook niet dat andere stam op jou stemt. Jullie zijn even stil. Ja, Camille, je bent zo knap in dit licht. Kijk, jij mag er ook mee, hoor. Dank je Ook heb je wel. mooie schouders. Ja, ik hou ze onder water. Ja. Dat was toch een kleine roost? Echt een knappe kerstbeek, hoor. Ik lust geen augurken, maar ik heb er nu trek in. Lust jij geen augurken? Nee. Oh jee. Ik vind augurken, denk ik, echt een van de lekkerste dingen op aarde. Ja? Oh ja, heerlijk. Ja. Ik vind het lekker om augurk ergens in te dopen. Nou, nu zeg ik even tot hier, alsjeblieft. Ik ga eruit. Ik denk ook dat het 3 tegen 1 stem is. Namelijk jij, Dame, ik. En zij proberen natuurlijk Noorden te redden. Echt, I love Damor en niks te nadelen van haar. En ik heb haar natuurlijk vandaag de hele dag al niet gesproken. Maar ik ben natuurlijk wel heel close met Noorden. Want ik weet niet dat zij misschien van staat is om met Noorden een bondje te hebben. Ja, het is wel een risico. En een van ons samen met de rest van de groep uit te werken. Ja, dan moeten we vragen of Dame eigenlijk kunnen vertrouwen dat ze bij ons blijft. Dus ze geeft mij ook niet per se het gevoel alsof ze dat gaat doen. Maar het is wel natuurlijk een kant waar ik over na heb gedacht. Ja. Demi is heel goed met Noordin. En die vindt het heel zwaar om hem te zien gaan. En daarnaast heeft Demi ook al vaker uitgesproken dat zij niet zo gebrand is op het feit dat we graag een vrouw zien winnen, omdat het zo lang geleden is. Ja, een beetje dubbel plan natuurlijk. Ik heb eigenlijk moeten verliezen. Niet gedaan. Maar ik wil jou er niet uit. Dus, Ik wil het ook echt niet uit, man. Maar jij hebt iets lopen? Ja, ik weet zeker. Als jij het team overtuigt voor Roos. Want dan heb je ook gelijk mij. Dus jij gaat op Roos? Iedereen moet op Roos. Jij moet op Roos gaan, dat is mijn enige kans. Ja, dat is je enige kans. Ja, Ik vertrouw hem niet helemaal. Kijk hoe die jongen eruit ziet. Hij lijkt op Zac Efron, ideale schoonzoon. Hij kan iedereen met zijn ogen gewoon om de tuin leiden. Gaat dat lukken? Ja. Kan ik je vertrouwen? 100%. Zeker? Dan zou je echt my G zijn. Echt my guy. Okay. Maar niet laten gaan naaien, hè? Luister, dit is het plan. Dit is het. Dit is ook mijn enige kans.
Ik weet, Demi moet aan boord. Heel team Twan moet op 1 persoon gaan. Dan ben ik gewoon safe. Wel spannend. Ik vind het fucking spannend. Ja. Maar ik weet, dit is het beste. Oh, ik vind het zo kut. Ik ook. Weet je waarom ik het ook kut vind, Lies? Omdat ik ergens ook een beetje het gevoel heb dat ik een beetje ertussenin zit. Snap je wat ik bedoel? Ja, dat kan voel ik ook. Ik kan het heel goed vinden met Noordin. En daarom wil ik het hem natuurlijk ook het liefst niet naaien. Maar ja, jullie zijn ook echt mijn meiden, weet je. En, Ja, daar hadden wij het ook over. Daarom wilde ik gewoon even bij jou checken, want hoe sta je er nu in? Want het kan ook zomaar zijn dat je zegt, ja, maar ik ben gewoon close met Noordin en ik wil hem er niet uit. Ja, ik twijfel heel erg. Alle scenario's zijn slecht. Iemand gaat gekwetst worden, wat ik ook kies. Ga je even meedoen? Ik denk niet dat ik een andere keuze heb. Want uiteindelijk zullen jullie dan waarschijnlijk toch in de meerderheid zijn. Dat heeft toch ook geen nut om iets anders dan te doen. En ik wil ook absoluut niet op jullie. Want jullie zijn ook gewoon echt mijn girls. Dat zei ik ook net tegen Lies. Ja. Maar daarom dat wij elkaar dan gewoon daarin kunnen vertrouwen. Ik voel wel ergens... Ik weet niet helemaal of ik je kan vertrouwen. Maar op hoop van zegen. Ergens wil ik ze vertrouwen en ze ook trouw zijn. Maar aan de andere kant denk ik... Noordin heeft mijn back, ik wil ook zijn back hebben. Als Demi voor de vrouwen kiest, dan neem ik dat echt heel persoonlijk. Ik vertrouw haar echt. Ik wil Noordin er echt niet uit. Maar ik heb het gevoel dat er geen betere keus, geen andere keus is. Dit gaat echt super spannend worden. En ik hoop dat ik er morgen gewoon in zit met een hele grote glimlach dat alles is gelopen hoe ik het wilde. Het is eten of vergeten worden en dan ga ik heel graag mee in de menigte, waardoor ik zelf niet gegeten word. Ik wil dit niet. Ik wil niet in deze positie gezet worden en het voelt bijna alsof het mijn eilandraad is, dat ik beslis. Binnen 24 uur na de start van deze expeditie valt al het eerste slachtoffer. En daarmee lijkt de toon meteen gezet. In de pittige immuniteitsproef die volgt, worden de expeditieleden getest op kracht en vooral communicatie. En daar laat het licht chaotisch Kamp Noord het afweten. Veel hoger! Ze verliezen de proef en verschijnen hier vanavond op de eilandraad, waar ze meteen iemand moeten wegstemmen. Welke stam er moet stemmen en welke stam er achterover kan leunen, dat lijkt op voorhand al bepaald. Hij moet nu gaan nadenken over zijn team en wellicht zijn rug gaan keren. Oké. Maar soms gaan de dingen net niet zoals je ze bedenkt. Ja, ik heb je wel een beetje genaaid. Het is echt, ik haat dit zo erg. Nu kijk je echt naar mij, ik echt zo'n verschrikkelijk persoon. Welkom stam Geel en stam Blauw op jullie eerste eilandraad. Shurendi, wat vind je ervan? Spannend. En waar ligt die spanning in? Er wordt bij jullie niemand weggestemd. Ja, maar toch. We spelen samen als een team ook, Team Rood. Dus ja, het is spannend en niet leuk dat iemand weg moet. Demi, jullie hebben meteen iemand verloren bij stam Geel, Yeshim. Hoe was dat voor jou? We hoorden dan van Edson dat zij echt naar huis is. Ja. En dat hakt er wel in. En dan ga je ook nadenken over je eigen positie. Van als ik dan weggestemd word of wat dan ook, ben ik dan ook gelijk weg. En wat voel je dan? Ja, een beetje angst daarvoor. Maar ook wel
dat ik nog grager wil winnen. En dat fanatieke in mij, dat komt dan nog meer naar boven. En dan zit je nu hier. Ja. Ja. En dan vind ik het heel spannend hier vanavond. Roos, 2 stammen. Hoe is dat? Het voelt heel raar, want alles voelt alsof je het met 1 team doet. En dan op zo'n moment als vandaag met een duel, dat je toch voelt dat daar een splitsing in is. En dat de mannen daar ook volgens mij best wel hecht zijn. Dus ik zit hier ook niet zonder zenuwen of zonder angst, nee. Lies, Demi en Roos zijn bang voor hun positie. Heb jij dat ook? Ik zou niet willen zeggen dat ik hier helemaal zeker zit. Want tot nu toe is deze expeditie mij alleen maar aan het verbazen. Dus ik ben echt voorbereid op alles at this point. Stam Blauw, als medebewoners van Kamp Noord zijn jullie toeschouwers. Die ook een belangrijke taak hebben. Twan brengt namens jullie vanavond 1 stem uit. Goed, expeditieleden. Stam Blauw. Stam Geel. De tijd is gekomen. We gaan stemmen. Roos, jij mag beginnen. Het is jij of ik. En het is eten of gegeten worden. Het is niks persoonlijks, maar dit is de enige manier hoe ik kan blijven. Voor mijn eigen positie en de positie van mijn vriendinnetjes heb ik helaas jouw naam op moeten schrijven. Maar ik vind je echt een strijder. Dan gaan we kijken op wie jullie gestemd hebben. De eerste stem is voor Roos. De tweede stem is voor Noordin. De derde stem is voor Noordin. De vierde stem is voor Roos. Dat betekent dat er 2 stemmen voor Noordin zijn en 2 stemmen voor Roos. We hebben nog 1 stem over. De allesbepalende stem. De vijfde stem is voor Roos.
is een spel, maar dit doet echt zoveel pijn. En ik probeer het niet persoonlijk op te vatten en ik snap het. Jullie willen Norden redden. Maar ik baal hier wel van Dame, want ik dacht echt dat dat goed zat. Sorry. Ik vond het ook echt zo moeilijk, Roos. Echt. Sorry, Roos. Zeker niet persoonlijk. Ik wou gewoon Norden redden. Ja, dat snap ik. Maar het is wel 2 keer op 1 dag. En dat neem ik je wel kwalijk. Wat neem je hem kwalijk? Dat hij zich niet aan de afspraak heeft gehouden tot 2 keer toe op 1 dag. Ik ben gewoon boos. Ik ben echt boos. En ik snap iedereen. En ik weet dat het niet met plezier is gegaan, maar... Ja, ik voel me gewoon verraden. En ik heb er verder niet zoveel woorden voor. Roos. Jouw expeditie zit er echt op. Er is geen afvallerseiland. Geen achterdeurtje. Dit was het. En als je wil, mag je afscheid nemen van de andere expeditieleden. Zeg niet persoonlijk. Nee, ik weet het persoonlijk. Ik meen het. Ik meen het echt. Ik heb er even niet zoveel behoefte aan. Stef? Twan, even niet, sorry. Thanks. Roos, je mag je fakkel hier laten. En je mag daar. Er hangt een zware sfeer. En dat voor de eerste eilandraad. Demi, hoe is het met jouw gevoel? Roos, ze is zo'n leuke meid. Ze is zo lief. En als ik dan zie hoe erg het haar raakt, dat... Ja, en ik weet dat het door mij komt. En ik zat gewoon, ik had de hele tijd het gevoel dat ik in het midden zat. Want Norden is echt mijn maatje, maar die meiden ook. En toen ben ik uiteindelijk toch tot de conclusie gekomen dat ik dit moest doen. En ja, het raakt mij gewoon heel erg. Eén, dat ze weg moet, omdat ze gewoon fantastisch is. Maar ook dat ze zich zo rot voelt. En Nordin, baal jij ook of ben je blij dat je de dans ontsprongen bent? Kijk, het is dubbel. Ik bedoel, Roos is gewoon een hartstikke leuk persoon. En als je ziet dat het er zo raakt, ja, dan moet je wel heel onmenselijk zijn als je hier zit te genieten. Maar je moet ook eerlijk zijn. En dat is dat het of zij of ik was. En het voelt wel dat ik door het oog van de naald ben gekropen, ja. Het scheelde maar 1 stem. Ja. Goed, expeditieleden. Jullie mogen jullie fakkel pakken en terug naar jullie eiland. Dank jullie wel. Volgende keer. Het is net zo simpel als dat het moeilijk is. Je hoeft alleen maar te blijven staan. Je moet echt werken om daar te blijven. Echt werken. Wordt naar achter getrokken. Gaat het toch niet afglijden en dan neem ik straks iedereen mee. Suiker zit ook drijft een kakkerlak in. Dat meen jij? Ja. Als mensen altijd minder van je verwachten, dan doet dat wel een beetje met je.